We gaan nu het mysterieus doen. Er gaat in de bekende Maastrichtenaren een onderscheiding krijgen. Die weet dat niet. En vier van TV Totaal, we gaan er nu naartoe. En dat is onder de overkant. Gaat je met? Kijk eens wat Frans toen niet wist. We zijn een beetje gemeen geweest. Met de bekende Maastrichtenaar die vandaag een onderscheiding kreeg. En wel een keurlijke onderscheiding, dat is Frans zelf. Maar dat hoeven we natuurlijk niet kunnen vertellen, dat willen we als verrassing houden. Blijf het volgen, want Frans die is enorm verrast, dat zult je zitten. Lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven, lang zal ze leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Dames en heren, ik ben nu een jaar en 3 maanden burgemeester. En dan is het een plezier om zoveel lui met die enorme inzet te zien. Lui wistig. Lui waarvan ze maar zeggen die zich met hart en ziel aan die stad verband hebben. En kom niet aan die stad, dan kom ze aan die lui. En ik moet ook zeggen, dames en heren, Frans, dat is dan ook precies de energie die het mij geeft om in moeilijke momenten, want die hebben we ook afgelopen week met toch de dramatische ontwikkeling bij Ceramiek, om dan ook de bestuurskracht te kunnen opbrengen om door te gaan en te kunnen zeggen, ja, maar dat doen we voor die stad, dat doen we voor die lui, dat doen we voor ons samen. Frans, 2 keer in het jaar heb ik de gelegenheid om lui op een bijzondere manier in het zonnetje te zetten. En dit jaar mogen ik dat ook naar dicht toe doen. Op een hele bijzondere manier. En dat doe ik met ontzettend veel plezier. Want, dames en heren, daar hoef ik eigenlijk mijn papiertje gar niet voor te hebben. Ik doe dat omdat dit een mens is. Dit is zo'n fijne mens die zich zo betrokken voelt bij allerlei activiteiten. Natuurlijk, hij had een gave metgekregen van die boven. Niet van de zolder hier, maar de boven nog. Hè? En die gave is dat hij fantastisch kind zingen. Maar de manier waarop hij dat deed, vanuit zijn hart, gericht op het hart van anderen, vanuit een enorme betrokkenheid, naar ons allemaal, om plezier te maken, een beetje de zorg weg te nemen, maar vooral om dat te doen voor lui die het minder hebben, die het lastig hebben, die gehandicapt zijn, die krank zijn, die op de een of andere manier er even niet tegen kunnen. En die pakt hij op. Belangeloos. Gratis. Daar gaat hij naartoe. Daar gaat hij met werken, daar gaat hij met dansen, daar gaat hij plezier met maken. Ik heb dat verschillende keren metgemaakt. En Frans, dan ben ik echt onder de indruk. Dan denk ik, dan kan ik met al mijn bestuurlijke kwaliteit een puntje aanzuigen. Want dicht bij zo'n man, dat is dat vanuit in hart. En dat is precies zoals we dat moeten doen. Dames en heren, ik gewoon niet speechje van een papiertje. Ook al heb ik daar best misschien een paar treffende volzinnen opgeschreven. En heb ik nog een aantal functies die hij allemaal vervuld had. TVT, weet ik het allemaal wat hij deed. Ik vind dat niet belangrijk. Het allerbelangrijkste is dat hier de minstheid de cement wil zien van onze samenleving. Die samenleving wil binden. Die met de lui werkt om samen er meer van te laten maken. En zo'n mens verdient een hoge onderscheiding. En ik moet zeggen, Maastricht had een aantal onderscheidingen. Vier hebben in Maastricht ook een paar mooie onderscheidingen. Maar het deed me extra veel plezier, Frans, dat ook Hare Majesteit het is opgevallen. En dames en heren, beste Frans, ik mag jou zeggen, mag mededelen dat het Hare Majesteit de Koningin behaagd heeft om je op grond van de grote verdiensten te onderscheiden en te benoemen tot lid in de Orde van Oranje Nassau. Proficiat. Een kuffertje met de oorkonde. Met uiteraard de koker met daar de oorkonde in. En de draaginsigne, die zit hier ook in.
zodat je een mooie pak als je mag optreden richting alle mensen kun je hem steken. Ja. En we nodigen je natuurlijk van harte uit om aanstaande woensdag, als we het feest vieren van onze majesteit, de verjaardag vieren, om dan met ons samen de ecumenische dienstviering te doen. Ja. Daarna hier op de markt défilé en daarna gaan we naar het stadhuis en dan gaan we een glaasje drinken. Schoon. En ik wil overigens in al die dank ook jouw vrouw betrekken. Want ik weet, je kunt dit, dat ga ik ook naar hardop zeggen. Dames en heren, laat me nog één kleine toevoeging doen. En dat is dat de thuisfront, de echtgenoot, er ook altijd moet zijn om de man of de vrouw in kwestie het mogelijk te maken om die inzet te plegen. En daarom is dit een onderscheiding die niet alleen Frans toekomt, maar jullie beiden van harte proficiat. Want ik vind dat ook jij daar geweldige manier aan hebt.